Ja, dat is het allermooiste van een tribute festival, vind ik. Gewoon weer in het moment komen en de herinnering die ik daar aan had. Ik ben John de Braber, ik ben muziekjournalist. Een hoop echt grote bands, waar mensen nu nog steeds naar luisteren, die hebben ze nooit live kunnen zien. En als je dat gevoel wil beleven, ja, dan kan een echt goede tribute band, die kan dat, hè. Ik denk als je als jongere naar Ode gaat, dat je bepaalde bands hoort die misschien wel het geluid hebben bedacht ooit en ontwikkeld van de bands waar je nu zelf ook naar luistert. En dat zie je bijvoorbeeld ook bij Top 2000 de Go-Go, waar samples vandaan komen, bepaalde refreintjes, wie wat heeft geleend. En als je echt van muziek houdt en daar een laag verder in wil gaan, nou, dan kom je vaak bij bands uit die gewoon niet meer optreden of die zelfs niet meer bestaan, waar alle leden overleden van zijn. Ja, die bands, wanneer kun je die nou normaal zien? En dan als je dit allemaal bij elkaar kunt zien, dan is dat natuurlijk echt een cadeautje.